In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Ik geloof in God de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder de Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is ter hel, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ter hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt heilig, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. Wij groeten u, dochter van God de Vader. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wij groeten u, moeder van God de Zoon. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wij groeten u, bruid van de Heilige Geest. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin, nu en altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, bewaar ons voor het vuur van de hel. Breng alle zielen naar de hemel, maar vooral degenen die uw barmhartigheid het meest nodig hebben. De namen van Jezus, Maria en Jozef, die moeten zijn gezegend. Van nu af tot in eeuwigheid. Gebed van toewijding van ons land aan Maria. O Maria, moeder van de kerk en hulp voor alle zieken in deze tijd van de wereldwijde COVID-19-pandemie. Wijden wij land en volk van Suriname toe aan uw moederlijke voorspraak en vragen wij om uw machtig smeekgebed voor Gods troon. Aan u wijden wij toe alle doktoren en verpleegkundigen, de medewerkers van ziekenhuizen en alle zorginstellingen en alle anderen in de samenleving die zich inzetten voor de strijd tegen dit besmettelijke, moeilijke virus. Gedenk, o lieve moeder, dat het nooit gehoord is dat iemand tot u zijn toevlucht nam, zonder genade van God te mogen ontvangen. Wil daarom van Gods barmhartigheid voor Suriname rust en een goede toekomst voor onze bevolking verkrijgen. Bescherming tegen alle gevaren naar ziel en lichaam. Goed onderwijs voor onze jeugd. Troost en een goede gezondheid voor onze senioren. Eenheid en onderlinge liefde en respect in onze gezinnen. Solidariteit met de meest kwetsbaren. Wijsheid en kracht voor de regeerders. En een geest van geloof, oprechtheid en hoop voor heel onze samenleving. Vraag voor de wereld, o moeder van Gods mens geworden Zoon, een spoedige en effectieve oplossing voor onze noden.
maar bovenal het uitstorten van de Heilige Geest over heel de mensheid, opdat door deze diepe wereldcrisis een hernieuwd geloof mogen voorkomen en een herbezinning op Gods eeuwig waarden. Amen. Eerste glorievolle geheim. Jezus verrijst uit de doden. Het lichaam van Jezus verrijst uit het graf. Voltooiing van het leven dat God ook ons gaf. Heer Jezus, tot in de dood bent u gehoorzaam gebleven aan de Vader. U bent werkelijk gestorven, maar op de derde dag bent u opgestaan uit de dood. Uw vrienden hebt u weer opgezocht. U gaf hun uw vrede. U gaf hun ook de opdracht om van uw liefde te blijven getuigen. Geef dat ook wij getuigen zijn van uw vrede en vriendschap. Maria, u wist dat de dood niet het laatste woord zou hebben. U hebt al zijn woorden bewaard in uw hart. Leer ook ons de diepe zin te verstaan van de dingen die wij meemaken. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin, en nu en altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Goede Jezus, vergeef ons onze zonden. Bewaar ons voor het vuur van de hel. Breng alle zielen naar de hemel, maar vooral degenen die uw barmhartigheid het meest nodig hebben. De
De namen van Jezus, Maria en Jozef die moeten zijn geprezen. wanneer tot in eeuwigheid. Tweede glorievolle geheim. Jezus steekt op ten hemel. Ten hemel steekt Jezus, waar hij ons verblijdt, met lichaam en ziel aan het eind van de tijd. Heer Jezus, u bent teruggegaan naar uw Vader in de hemel, om daar voor ons een plaats te bereiden, maar ook om ons te helpen, hier en nu door de Heilige Geest. De helper die u had beloofd, wil ons helpen om alle mensen bekend te maken met uw evangelie. Maria, moeder van alle gelovigen, help ons te leven uit het evangelie en de vruchten daarvan uit te dragen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons hier ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en altijd en in de eeuwigheid eeuwen. Amen. Goede Jezus, vergeef ons onze zonden, bewaar ons voor het vuur van de hel. Breng alle zielen naar de hemel, maar vooral iedereen die barmhartigheid Jezus nodig hebben. Namen van Jezus, Maria. De namen van Jezus, Maria en Jozef, die moeten zijn gezegend. Van nu af tot in eeuwigheid. Derde glorievolle geheim. De Heilige Geest daalt neer over de apostelen. Apostelen, vervuld van de Heilige Geest, getuigen van Jezus, vol vuur, onbevreesd. Heer Jezus, wij danken u voor de helper, de Heilige Geest. Laat ons hart steeds vol zijn van deze geest van wijsheid en verstand, van inzicht en sterkte, van kennis, ontzag en liefde.
wil ook ons allen in uw kerk één maken, waarvoor u gebeden hebt op de laatste avond voor uw sterven. Mogen allen aan ons kunnen zien dat u, de levende Heer, ook in ons leeft. Maria, u die bij de apostelen was om hen te bemoedigen met alles wat u had bewaard in uw hart. U die hen leerde geloven, wil ook ons maken tot getuigen van uw Zoon. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. Breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Goede Jezus, vergeef ons onze zonden. Bewaar ons voor het vuur van de hel. Breng alle zielen naar de hemel, maar vooral degenen die barmhartigheid het meest nodig hebben. De namen van Jezus, Maria en Jozef, die moeten zijn geprezen. Van nu af tot in de eeuwigheid. Vierde glorievolle geheim. Maria wordt in de hemel opgenomen. Maria, u volgt hem, uw zoon, door Gods kracht naar waar u als moeder ook ons eens verwacht. Heer Jezus, wij danken u voor uw moeder Maria. De hele weg is zij met u gegaan, vol van de Heilige Geest en met een groot geloof. Zo kan en wil zij er ook voor ons zijn, want u hebt haar ook aan ons als moeder gegeven, juist toen u aan het kruis aan het sterven was. Moeder Maria, help ons op onze weg naar de hemel, u die zelf al met ziel en lichaam in de hemel bent opgenomen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel.
Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin, en nu en altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Goede Jezus, vergeef ons onze zonden, bewaar ons voor het vuur van de hel. Breng alle zielen naar de hemel, maar vooral degenen die barmhartigheid het meest nodig hebben. De namen van Jezus, Maria en Jozef die met het zijn geprezen. Van jou tot in de eeuwigheid. Vijfde glorievolle geheim. Maria wordt in de hemel gekroond, met zonlicht bekleed en 12 sterren als kroon. Leid u ons, Maria, naar Jezus, uw Zoon. Heer Jezus, u die zelf koning bent van hemel en aarde, aan uw moeder Maria viel de eer te beurt van koningin. Geef dat ook wij geloven in uw liefde, die sterker is dan alle haat en die alle kwaad overwint. Geef dat wij bereid zijn om ook onszelf in te zetten voor uw koninkrijk. Moeder Maria, onze koningin, leer ons stand te houden in beproevingen en leid ons vooral binnen in de schat van Gods woord, voor ons mens geworden, in en door u. Dan zult u ons eens welkom kunnen heten in de hemel. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u.
Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin, en nu altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Goede Jezus, vergeef ons onze zonden. Bewaar ons voor het vuur van de hel. Breng alle zielen naar de hemel, maar vooral degenen die uw barmhartigheid het meest nodig hebben. De namen van Jezus, Maria en Jozef die moeten zijn geprezen. van nu tot in eeuwigheid. Tot slot, gebed. Onder uw bescherming vluchten wij, heilige moeder van God. Versmaak onze gebeden niet in onze nood, maar verlos ons altijd van alle gevaren. O glorierijke en gezegende Maagd. Koningin des hemels, Koningin des hemels, verheug u, alleluia, omdat gij, die gij waardig geweest zijt, te dragen. Alleluia. Verrezen is zoals hij gezegd heeft. Alleluia. Bid God voor ons, halleluja. Alleluia. Verheug en verblijd u, Maagd Maria. Alleluia. Want de Heer is waarlijk verrezen. Alleluia. Naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Laat ons bidden. God, door de verrezenis van uw Zoon, Jezus Christus, hebt gij de vreugde geschonken aan de wereld. Wij bidden u, laat ons door zijn moeder, de Maagd Maria, eenmaal komen tot de vreugde van door Christus onze Heer. Amen. Opening lied, Jubilate bladzijde 307. Laat ons nu blij zijn met de Heer. Jubilate bladzijde 307.
Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. En met uw geest. Alle volkeren klap in de handen, juich en jubel ter ere van God. Halleluja. Psalm 47, vers 2. Broeders en zusters in Christus, van harte welkom weer in onze kerk. Onze lieve vrouw van Goede Raad, welgedag acht. Ook lieve luisteraars en kijkers via sociale media, Facebook, van harte welkom in onze 6e dag van Pinksternoveen. Wij nemen het thema van vandaag, de vrucht van de goedheid. Jezus, onze God, heeft een voorbeeld gegeven. Hoe moeten wij goed leven en ook de vrucht van goedheid kunnen dragen in ons leven. Maar vaak genoeg zitten wij met onze tekortkomingen. Daarom laten wij onze schulden belijden en nemen wij van die belangrijke bladzijde 13. Broeders en zusters in Christus, belijden wij onze zonden, bekeren wij ons tot God, om deze heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. Ik belijd voor de almachtige God en voor u allen, dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria altijd mag, alle engelen en heiligen, en uw broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. Heer onze Heer, ontferm u over ons. Heer onze Heer, ontferm u over ons. Christus onze Heer, ontferm u over ons. Christus onze Heer, ontferm u over ons. Heer onze Heer, ontferm u over ons. Heer onze Heer, ontferm u over ons. Laten wij bidden. Deze Eucharistie wordt opgedragen uit dankbaarheid voor de algemene verkiezing in ons land Suriname, dat alles goed was aangegaan met algemene verkiezing en was op rustig gegaan. Wij zijn dankbaar met alle resultaten en ook met de situatie in ons land. We vragen de Heer ook voor de roepingen in ons bisdom van Paramaribo en ook in de gemeenschappen. En dan bidden wij ook voor de zieken in onze parochie, in het bijzonder voor de zuster Yvonne. Heer onze God, keer op keer zijt gij uw woord en gij geeft het de dauw van uw genade, zodat het kan gedijen. Maak ons hart tot een gunstige bodem, open en ontvankelijk voor elk woord dat van u komt en de kracht in zich draagt vruchten voort te brengen. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God, door de eeuwen der eeuwen. Amen. Mag plaatsnemen, dan luisteren we nu naar de schriftlezingen.
eerste lezing. Ik vertrouw u toe aan God, die de macht bezit op te bouwen en u het erfdeel te verlenen. Uit de handelingen van de apostelen. In die dagen zei Paulus tot de oversten van de kerk van Efeze: geef acht op uzelf en op heel de kudde, waarover de Heilige Geest u tot leiders heeft aangesteld om Gods kerk te voeden, die hij zich verwierf door het bloed van zijn eigen zoon. Ik weet dat er na mijn vertrek grimmige wolven bij u zullen binnendringen, die de kudde niet zullen sparen, en dat ook uit uw eigen midden mannen zullen opstaan, die verkeerde dingen zullen verkondigen, om de leerlingen mee te krijgen. Wees daarom waakzaam, en vergeet niet dat ik onophoudelijk 3 jaar lang, dag en nacht, ieder van u onder tranen het goede heb voorgehouden. En thans vertrouw ik u toe aan God en aan het woord van zijn genade, dat de macht bezit op te bouwen en u het erfdeel te verlenen met alle geheiligden. Zilver, goud of kleding heb ik van niemand verlangd. Gij weet zelf dat deze handen voorzien hebben in mijn eigen behoeften en in die van mijn gezellen. In alles heb ik u getoond dat men door zo te arbeiden de zwakken te hulp moet komen en dat gij de woorden van de Heer Jezus indachtig moet zijn. Hij heeft immers gezegd: het is zaliger te geven dan te ontvangen. Na deze woorden knielde hij met allen neer en bad. Allen begonnen luid te wenen, vielen Paulus om de hals en kusten hem, vooral bedroefd omdat hij gezegd had dat ze hem niet meer zouden terugzien. Daarna deden ze hem uitgeleiden naar het schip. Woord van de Heer. Wij danken God. Als tussen samen, zegt u mij na: zing nu voor God, koninkrijken der aarde. Zing nu voor God, koninkrijken der aarde. Laat allen, o God, uw macht ondervinden, de macht waarmee gij voor ons opkomt. Laat koningen met hun geschenken versieren, uw heiligdom in Jeruzalem. Zing nu voor God, koninkrijken der aarde. Zing voor God, koninkrijken der aarde. Hij komt naderbij langs het hemelgewelf. Daar klinkt zijn stem met machtig geluid. Erkent u Gods heerschappij. Zing nu voor God, koninkrijken der aarde. Zijn grootheid verschijnt boven Israëls velden. In dreigende wolken zijn kracht. Vreeswekkend is God in zijn heilig domein. Hij schenkt zijn volk vermaardheid en sterkte. Gezegend zij Israëls God. Zing nu voor God, koninkrijken der aarde. Tot zover is het van. Als gij dan met Christus ten leven zijt gewekt, zoek wat boven is, daar waar Christus zetelt aan de rechterhand Gods. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. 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 De Heer zij met u. En met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Christus, aan u zij de glorie.
In die tijd sloeg Jezus zijn ogen ten hemel en zei: Heilige Vader, bewaar in uw naam hen die gij mij gegeven hebt, opdat zij één mogen zijn zoals wij. Toen ik bij hen was, bewaarde ik in uw naam hen die gij mij hebt gegeven. Ik heb over hen gewaakt en niemand van hen is verloren gegaan, behalve de man des verderfs. Want de schrift moest vervuld worden. Maar nu kom ik naar u toe en nog in de wereld zeg ik dit, opdat zij mijn vreugde ten volle in zich zouden bezitten. Ik heb hun uw woord meegedeeld, maar de wereld heeft hen gehaat, omdat zij niet van de wereld zijn, zoals ik niet van de wereld ben. Ik bid niet dat gij hen uit de wereld wegneemt, maar dat gij hen bewaart voor het kwaad. Zij zijn niet van de wereld, zoals ik niet van de wereld ben. Wijd hen u toe in de waarheid, uw woord is waarheid. Zoals gij mij in de wereld gezonden hebt, zo zend ik hen in de wereld. En omwille van hen wijd ik mij aan u, opdat ook zij in de waarheid aan u toegewijd mogen zijn. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. U komt de loven, u het gezang, u alle glorie, o Vader, o Zoon, o Heilige Geest, in alle eeuwen der eeuwen. Beste broeders en zusters in Christus, ik heb al gezegd dat Jezus een voorbeeld heeft gegeven over de goedheid. Maar in het evangelie van vandaag bidt hij: ik bid niet dat gij hen uit de wereld wegneemt, maar dat gij hen bewaart voor het kwaad. En dat deed hij al hebben de mensen hem en de leerlingen gehad. Goedheid. Hebt u ooit gelet op het algemene en soms onzorgvuldige gebruik dat we van het woord goed maken? Wij gebruiken het zo vaak dat we het bijna gedachteloos doen. En toch is het zo dat iets dat u of een ervaring die u goed vindt door iemand anders redelijk niet zo best of zelfs slecht gevonden zal worden. Het woord goed heeft in zich de betekenis van een zekere mate van uitstekendheid. Het woord goed heeft zoveel toepassingen. Wij gebruiken soms om bekwaamheid uit te drukken. Goed in wiskunde. Of betrouwbaarheid. Goede rang. Sterkte. Goed gezichtsvermogen. Of morele goedheid, een goede daad of goede werken. En er zijn er veel meer, maar dit is voldoende om ons een overzicht te geven van een aantal betekenissen van dit veelzijdige woord in het alledaagse taalgebruik. God beschrijft zichzelf
als overvloeiende van goedheid. Dat staat in Exodus 34, 6. God is de bron van alles dat werkelijk goed kan worden gedaan. En hij bezit het niet alleen maar, of doet het niet alleen maar. Hij vloeit ervan over en wil het volgaarne aan de mens geven. En wij kunnen beter begrijpen hoe overvloedig door de tweede openbaring van Gods naam aan Mozes te vergelijken met de eerste die plaatsvond bij de brandende brandbos. God is de bron van de goedheid. Maar als ik mag vragen, kan de mens goed zijn? Uit liefde jegens God en goedheid wordt goddelijk karakter gevormd. Ware goedheid is niet van Gods vrucht te scheiden. En Gods vrucht is de bron van het fundament van goedheid. Het is de enige conditie waaronder goedheid mogelijk is. En hieruit volgt dan echter dat een mens werkelijk goed kan worden genoemd, zonder perfect te zijn. Dus wij hoeven niet te wachten om perfect te zijn, om goed te worden. Een goed iemand kan fouten maken. Het is de richting van zo iemands verlangens en zijn motieven die geleidelijk aan zijn karakter gaan bepalen en niet noodzakelijkerwijs de mate van perfectie die hij heeft bereikt. Dus laten wij door deze Pinksternoveen de vrucht van de goedheid vragen. Wij hoeven niet te wachten totdat wij perfect zijn, maar wij kunnen wel de vrucht van goedheid dragen wanneer wij de Heilige Geest ontvangen. En laten wij dat ook blijven vragen en ook proberen in ons leven. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heer onze God, wij danken u voor alle zegeningen, voor alle genade die wij van u ontvangen, voor de Heilige Geest, voor de begeleiding, de bescherming, dat u ons mag bijstaan in ons dagelijks leven. Schenk ons uw Heilige Geest om vrucht van de goedheid te dragen in ons leven, in onze samenleving met onze medemensen, vooral in deze tijd. Wij vragen u, Heer, om ons te leiden, om uw goedheid uit te stralen in onze dagelijks leven. Wij vragen u ook dat uw Heilige Geest ons mag bijstaan en leiden, zodat wij uw leerlingen mogen worden. Hoef niet te wachten dat wij perfect zijn, maar wij blijven proberen met het help van uw Heilige Geest. Dat vragen wij u door Christus onze Heer. Amen. Dan gaan we over tot de offerande. Offerande lid Jubilate bladzijde 313 en wat op aarde ligt. 313.
Bid, broeders en zusters, dat mijn en overaanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer het offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. Heer, neem het offer aan dat gij ons hebt toevertrouwd. Verlos en heilig ons in deze viering, waarin wij u onze hulde brengen, door Christus onze Heer. Amen. De Heer zij met u. En met uw geest, Verheft uw hart. wij zijn met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waardig. Heilige Vader, machtige heilige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heel in genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal door Christus onze Heer. Die is verrezen en aan zijn leerlingen verschenen, die opgestegen is ten hemel voor hun ogen. Hij doet ons delen in de heerlijkheid die hij van u zijn Vader heeft ontvangen. Vreugde op het paasfeest vervult ons, mensen die op aarde wonen. Vreugde vervult de engelen in de hemel, de machten en de krachten die u loven, die u dit lied te juichen zonder einde. Zing heilig, heilig, heilig. Zing o Heer en God. Zing met Gods engelen heilig. Zing in God Sabaoth. Heel aanbrengt heel de hemel. Vervult uw majesteit. Hosanna, hoge prijzen. Steek jij in eeuwigheid. Steek jij in eeuwigheid. Ja, Heer, gij zijt werkelijk de Heilige. Heel uw schepping moet u wel prijzen. Want door Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, maakt gij alles leven en heilig in de kracht van de Heilige Geest. Altijd blijft hij bezig u een volk bijeen te brengen uit alle naties en rassen en talen. Want van oost tot west moet door een zuiver offergave hulde worden gebracht aan uw naam. Wij hebben deze gave dan ook hier gebracht om ze aan u toe te wijden. In alle ootmoed vragen wij u ze te heiligen door uw geest en ze lichaam en bloed te doen worden van Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, op wiens woord wij deze geheimen vieren. Want in de nacht dat hij werd overgeleverd, nam hij brood, sprak dan over het dankgebed om uw naam te verheerlijken. Toen brak hij het brood, gaf het aan zijn leerlingen en zei: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de beker en sprak een zegenbede om uw naam te verheerlijken. Hij gaf hem aan zijn leerlingen en zei: Neemt deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en velen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken.
mysterie van het geloof. Daarom, Heer, gedenken wij het eenzaam lijden en sterven van uw Zoon, zijn glorievolle verrijzenis en zijn verheffing aan uw rechterhand. Zo staan wij vol verwachting open voor zijn wederkomst en bieden u vol dankbaarheid dit offer aan, zo leven en heilig. Wij vragen u, Heer, zie wel neer op het offer van uw kerk en wil er uw Zoon in herkennen, door wiens dood gij ons met u verzoend hebt. Geef dat wij mogen worden verkwikt door het nuttigen van zijn lichaam en bloed. Vervul ons van zijn heilige geest, opdat men ons in Christus zal zien worden tot één lichaam en één geest. Mogen hij ons maken tot een blijvende offergave voor u, dan zullen wij het erfdeel verkrijgen dat gij ons beloofd hebt, samen met Maria, de heilige maagd en moeder van God, samen met heilige Jozef, haar bruidegom, samen met uw apostelen en martelaren, en met allen die in uw heerlijkheid zijn en daar voor ons bidden. Mogen de vrede in de wereld en het heil van alle mensen toenemen door dit offer van uw Zoon, dat ons in handen is gegeven, opdat wij met u worden verzoend. Maak uw volk onderweg hier op aarde sterk in liefde en geloof, samen met uw dienaar Franciscus onze paus, Karel onze bisschop, Wilhelmus onze bisschop emeritus, met alle bisschoppen, de geestelijkheid en heel het gelovige volk dat gij u hebt verworven. Wij vragen u welwillend te staan tegenover de wensen van deze gemeenschap die hier bij u is, en waarvan gij de Vader zijt. Goede God, breng in uw barmhartigheid al uw kinderen van overal bijeen. Laat onze overleden broeders en zusters, ja, laat allen die u lief waren en die van hier zijn heen gegaan, genade binnen in uw rijk. Ook wij zelf hopen daar eens te mogen zijn, om met hen samen voor altijd te mogen genieten van uw heerlijkheid, door Christus onze Heer. In hem schenkt gij alles wat goed is aan deze wereld. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Laten wij bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef genade, vrede in onze dagen, dat wij gezien door uw barmhartigheid altijd vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle angst en onrust, terwijl wij uitzien naar de zelfvervulling van onze hoop, de komst van onze Verlosser, Jezus Christus. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan de apostelen gezegd, vrede laat ik u mijn, geef ik u. Let niet op onze zonde, maar de kerk vervult de belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heeren zij altijd met u en met uw geest. Wens elkaar de vrede.
Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat Hij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Laten wij bidden. Heer, laat ons toenemen in genade door deel te nemen aan uw goddelijk sacrament. Zuiver ons door uw kracht,
zodat wij altijd meer ontvankelijk worden voor uw gaven, door Christus onze Heer. Amen. Bidden wij het gebed van Pinksternoveen, de 6e dag. Heilige Geest, gij bron van het leven. Vanaf het begin hebt gij bijzondere genadegaven uitgedeeld aan gelovigen. Kom in onze harten en verleen ieder van ons de vruchten, welke allen diegene bezit die in u leeft. Verlicht, zuiver en sterk ons, zodat wij getuigen dat Jezus leeft en zonder ophouden werkt. Heilige Geest, gij geest van de goedheid, ons geschonken, gij verandert ons tot een nieuwe schepping. Bevrijd ons van toorn en nijd, bevrijd ons ervan om in anderen allereerst het slechte te zien. Heilige Geest, leer ons de ware goedheid. Kom, Heilige Geest, vervul de harten van uw gelovigen en van uw liefde. Zend uw geest uit en alles zal herschapen worden. En gij zult het aanzien van de aarde vernieuwen. God, gij hebt de harten van de gelovigen door de verlichting van de Heilige Geest onderwezen. Geef dat wij door die Heilige Geest de ware wijsheid mogen bezitten en ons altijd over zijn vertroosting verblijden door Christus onze Heer. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Zijn er mededelingen? Wat gaan we doen? Beste mensen, we hadden de dienst van woensdag hadden we in samenspraak gebracht naar 6 uur, dus vanaf die lockdown of die avondklok kwamen we 6 uur en we vonden het prima 6 uur. Maar helaas staat op het bord 6:30. Dus heb een pater en ik het net besproken. We brengen het dan terug naar 6:30, omdat het daar op het bord staat. Dus wanneer mensen langs rijden, gaan ze lezen 6:30 en wij komen 6 uur. Dus is niet fair tegenover die mensen. Dus des woensdag is de dienst van woensdag weer 6:30. Ja, zeg het voor alstublieft. Voor de mensen wiens nummer ik heb, zal ik doorgeven. En zodat er geen verwarring komt. En zaterdag begint de dienst ook gewoon zoals normaal 7 uur. Aanstaande zaterdag gaan we het Pinksterfeest vieren. Het is helaas geen Eucharistieviering, een woord- en communieviering. Ja. Oh, sorry. Is 5e zondag, mensen, we gaan wel Eucharistie vieren. Halleluja, dank u Jezus. Dank u Heer. Ik ben zo blij van ons Vader. Dus zondag hebben we dienst op 8 uur. 7:30. Is laatste. Ja. Het is 8 uur. Het is dan nog Maria maand. 31 of 31 mei nog. Dus Ja. het is nog Maria maand. Dus we beginnen 7:30 met rozenkransgebed. Ik ben zo blij. Dank u Jezus. Heilige Geest. Oh, dat heb ik zo gevoeld de andere geest. Ja, de zondag sluiten we de Mariaman af. Ook dezelfde dag met de met de Pinksteren. En hebben we Eucharistieviering. Ik ben wel 8 uur hier en dan 10 uur ben ik op Kopiweg. Dus er is nog tijd voor ons. En
Ja, zuster Astra heeft al bekendgemaakt dat onze dienst van woensdag gaat weer naar 6:30 beginnen. Maar wij moeten ook rekening hebben houden met die andere mensen die af en toe bij ons komen. En dan weten ze al 6:30. Voor de Pinksternoveen, morgen donderdag. U kunt ook thuis volgen via Facebook, via social media. Om 6:30. Ik ga werkdienst houden vanuit onze Lieve Vrouw van Fatima parochie morgen. En vrijdag van Kopiweg en zaterdag van Fatima. Maar zaterdag is wel 's morgens 6 uur Rozekaan gebed en 6:30 Eucharistieviering 's morgens. Maar donderdag morgen 6 uur begint het Rozekaan gebed en dan 6:30 Eucharistieviering. Dat is de 7e dag van Pinksternoveen 2020. Wij blijven bidden voor ons land en ook voor de roepingen in ons bisdom. Dat de Heilige Geest een nieuwe roeping mag schenken in ons bisdom van Paramaribo. Maar ook in de gemeenschappen. Dat er meer vrijwilligers of parochianen die meer actief zijn in de parochie. Wij vragen de Heilige Geest om dat te helpen. Bidden wij nu 3 weesgekroetjes voor de roepingen in ons bisdom Paramaribo. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Oh ja, om de dienst live via Facebook te volgen, voorlopig kan ik wel alleen maar met die Facebookpagina van Fatima en van Kopiweg. Hopelijk dat straks onze parochie kan actief zijn om onze eigen Facebookpagina te beheren en dan kunnen wij ook die andere mensen bereiken. Dus u kunt gewoon Facebook inloggen en dan die Facebookpagina zoeken en daarna like of follow, ik denk. Dan gaat, als er iets is, dan gaan ze automatisch notificatie geven aan u. Zo doen die sociale media, dan kunt u ook thuis volgen. De Heer zij met u. En met uw geest, Zegene u de Almachtige God, Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat nu allen heen in vrede. Alleluia, alleluia. Wij danken God. Alleluia, alleluia. Wij zingen slotlied Maria Teminen, bladzijde 383. 383 Maria Teminen.